des dames, des voyageuses qui viennent se plaindre. Pratiquement, c'est plutôt des abus sexuels qui se passent surtout à des heures précises, les heures de pointe. Donc moi, je demande tout simplement que pendant les heures de pointe, on puisse donner accès aux femmes, par exemple, à l'arrière et les hommes à l'avant. Allahu Akbar, waarde koefers. De democratie is haast voorbij, inshallah. Welkom bij de preek. Mijn naam is Kar en de sharia is de oplossing voor alle problemen. We beginnen deze week met onze favoriete politieker, Christophe Calvo, kunst Salvo. Net als vorige keer vroegen we aan onze menige kijkers om deze foto te manipuleren. Alles kan nu eenmaal beter. De reactie was immens, het resultaat was immens teleurstellend. De winnaar deze week ben ik met Crispo Calvo, proficiat ik. En dan gaan we nu door met de plastic attack. Wow, daar zat Tupperware bij. Hoe komt jij hier zelfs aan? Broccoli, klaargemaakte pasta, koekjes of olijven. Het is allemaal verpakt in plastic. En die plastic laten de actievoerders vandaag achter in de winkel. Deze groep actievoerders zonder job of persoonlijkheid hebben in de Brusselse Deleize urenlang de rij bewust verstoord omdat ze tegen plastic zijn. En onder die troep zat ook een bekende blondine. Veel, amai. Allemaal apart verpakt. Ik heb mijn eigen wat aangedaan eigenlijk. Ik ben zeker dat je dat enkel gekocht hebt, zodat je meer plastic zou kunnen wegsmijten. Wat is voor de goede zaak? En voor op tv te komen. En dan kwam ook dit genie. Ik vind het aan de tand om broccoli in plastic te kopen. Ik snap niet goed waarom die in plastic is. Die broccoli is in plastic om kruisbesmetting van verschillende allergenen te voorkomen. Kruip terug in uw grot. En dan laat ik nu het woord aan Martien. De N-VA wil de politieke partij Islam die opkomt bij de gemeenteraadsverkiezingen in Wallonië en in Brussel verbieden. Sinds wanneer is de islam een partij? En sinds wanneer verbieden we partijen in dit land? Zijn we onze lange traditie van cordon sanitair vergeten? Omdat hij bijna dood is, hebben we snel even dokter Joseph om zijn mening gevraagd. De islampartij, zij willen de sharia promoten, wat hun goed recht is in hun eigen stroomplan. Maar niet bij ons als men toelaat. In de gesubsidieerde moskeeën dat die baartapen in Djellaba de Koran komen prediken met het opgestoken vingertje, het islamvingertje. Als men dat toelaat, dan mag men de islampartij ook niet verbieden. Het is de islam die moet verboden worden. Die moet uitgeschakeld worden in het Westen. De islam hoort hier niet thuis. Die achterlijke middeleeuwse godsdienst met hun Mohammed, de Hitler avant la lettre, die horen hier niet thuis. Dus islampartij ja, islam nee. Simpel, maar we moeten eraan denken. Ik dank u. Godverdomme. Goed, en van deze dement-conservatieve mening gaan we direct over naar Theo Franke, die, nu dat de winteropvang gedaan is, terug op straat slaapt. Het is zo dat er op dit moment in België geen rechtsgrond is om partijen te verbieden. In Duitsland is die er wel. Hè. Dat is vooral voor neonazistische partijen te verbieden. Heeft men al meermaals gedaan in Duitsland. Wij kennen geen rechtsgrond om dat te doen. Maar ik denk dat het debat nu absoluut gevoerd moet worden om die rechtsgrond te creëren. Theo wil partijen verbieden. Om te beginnen, Islam. En vervolgens de PvdA en dan het Vlaams Belang. Totdat er geen conflicterende meningen meer over zijn in de herenstaat van de N-VA. En wij zullen een rijk zijn. Een rijk van opperwezens. We zullen vrede kennen en liefde. Het wordt één voor alles. Alles voor Theo. Of toch liever niet. Theo wil islam verbieden omdat de partij ondemocratisch zou zijn. Het zou gaan om segregatie. Maar zij hebben hier een andere mening over. C'est pas une ségrégation, c'est une question de sécurité. De sécurité et de bien-être. C'est les femmes qui sont demandeuses, hein? Het zijn kennelijk de vrouwen die het vragen. De VRT had de moed om even een nabije moslima om haar mening te vragen. En moest je het van de eerste keer niet begrepen hebben, geen paniek, ze zal het nog drie keer herhalen. Quoi? Ça me dérange pas? Non, ça me dérange pas. Het derangeert niet, maar dit is een vrouw. Dus laten we eventjes de mannen het aan haar uitleggen. Quand il y a du monde, certaines heures. Parfois, vous avez des gens qui sont agressifs, c'est vrai. Il y a l'harcèlement, il y a les gens qui laissent pas les autres. Parfois, c'est même involontaire, mais des fois, on se trouve une femme se trouve coincée entre deux hommes ou trois hommes.
Elles sont là comme ça. Quand les heures de pointe. Pendant les heures de pointe. Deze heren hebben het zo goed uitgelegd dat die vrouw uiteindelijk geen antwoord meer kan geven. Je sais pas me répondre. Je sais pas me répondre. Ik vond dat een opmerkelijk gegeven. Maar goed, er is wel degelijk reden om de sharia-wetgeving toe te passen. In 2030 gaan de moslims de meerderheid zijn in Brussel. En sharia is het meest efficiënte middel voor blije moslims en tegen terrorisme. En je wilt toch geen terrorisme? Deze buschauffeur zal het u allemaal uitleggen. Dat is geen racisme, die mens is buschauffeur. In 12 ans, inshallah, on sera majoritair. Qu'est-ce qu'on veut comme interlocuteur? Est-ce que vous voulez des imbéciles, des djihadistes, des terroristes comme interlocuteurs qui vont s'exprimer de manière violente? Bien des personnes comme nous, qui sommes des démocrates, qui nous sommes des interlocuteurs et qu'il faut nous accepter. Wij zijn democraten, dus moeten jullie ons aanvaarden. Dit is een contradictio in terminis van deze democraat die dreigt met terrorisme om zijn middeleeuws wetboek te installeren. Als ik het mij goed herinner, waarschuwt het Vlaams Blok hier al 40 jaar voor. Logischerwijs hield de VRT een debat met de CD&V en de N-VA. Aan de linkerzijde, deze verbaasde chief. Bianca de Baas. Aan de rechterkant, deze leeuwin. Zuhal Demir. En dit alles onder het strenge oog van... Kathleen Kools. Fantastisch, dank u, C. Deze combinatie van mensen leverde ons vervolgens dit prachtige kiekenkot op. U zit samen in de Europese fractie met de gereformeerde partij. Die zeggen ook, vrouwen kunnen geen minister worden. Dat is natuurlijk... Mevrouw de Baat, u haalt daar dingen bij die daar niks maar mee te maken hebben. Maar zij zeggen ook heel duidelijk, vrouwen kunnen geen minister worden. Ja, maar wij zeggen dat niet, hè. Gelukkig is er Kathleen Kools om de hele zaak in goede banen te leiden. Over rechten van vrouwen, laten we hier specifiek op door. Het gaat over rechten van vrouwen. Op dat verbieden. En het kan nog strenger. Wel, ik wil graag reageren op de laatste opmerking, mevrouw Demir. Maar ik zou eerst graag hierop een antwoord hebben. Boenk erop, Kathleen. Wat hebben we vandaag geleerd? Nee. Baron M. Bulens, ambulance. Zegt, als die islampartij toch zo tegen de vrouwen is, waarom doen die venten dan jurken aan? Ha, goeieke baron. Christine Calvo zegt, hey broer, wanneer ga je officieel mening uitbrengen over de islampartij? De vrouw aan de kassa vroeg mij. Kus, zus. Je weet dat deze tweet fake is, want de vrouw aan de kassa was bezig de rommel van de plastic taak op te kuisen. Asita Kanko zegt, diversiteit zou voor vooruitgang en integratie moeten zorgen, niet voor segregatie en achteruitgang. Omdat het niet altijd grappig hoeft te zijn, is dit de beste tweet van de week. Proficiat, mevrouw Kanko. Geert Noels zegt, wat een wereldvreemd idee van de partij Islam. Aparte bussen voor mannen en vrouwen. Dat krijgt de lijn nooit georganiseerd. En omdat het niet altijd serieus hoeft te zijn, hebben we deze grappige tweet erin gestoken. Ik vraag mij af of dat Catastroof iets getweet heeft. Catastroof zegt, kunnen die vrouwen niet gewoon te voet gaan? En dit is de meest vrouwenvriendelijke tweet van de week. Proficiat, Catastroof. Wat hebben we vandaag geleerd? 1. De islam is geen partij. Is ça me dérange pas? 2. Partijen verbieden is fascisme. Is ça me dérange? 3. Het Franse woord voor spitsuren is kennelijk uit de point. Hartelijk dank om alweer te kijken naar een nieuwe aflevering van De Preek. Voor alle oude mensen die al geabonneerd zijn, je moet niet nog eens op die knop duwen, want dan geraakt je ons kwijt. En voor de geitenwolle sokkendragers heb ik nog dit te zeggen. Het toestel waarmee je deze video bekijkt, bevat plastic.